Les jeux sont faits, deel 17. Ze waren aan het dansen in het park en opeens verdwijnen ze als het ware en staan ze ineens te dansen aan het begin van die straat, van die doodlopende straat waar ze al eerder zijn geweest. Enfin, dans un lent mouvement, le couple cesse de danser. En dan kijken ze dus om zich heen, il ouvre les yeux, s'immobilise. En dan zegt Eve, il faut que je vous quitte. On m'attend, er wordt op mij gewacht, ik moet gaan. Moi aussi. À cet instant seulement, ils regardent autour d'eux et reconnaissent l'impasse Lagenésie. Pierre dresse la tête, comme s'il entendait alsof hij iets hoorde, iemand die hem roept en zegt, c'est nous deux qu'on entend. Men wacht op ons alle twee. Ensemble, ils se dirigent vers la sombre boutique. La musique de danse s'estompe, hoor je nou niet meer, et l'on entend résonner le tintement de la cloche d'entrée. Ja, en dan komen ze naar binnen. Dan gaan ze naar binnen toe. En ja, waarom zijn ze nou teruggeroepen naar die arrière-boutique? La vieille dame est assise à son pupitre, les coudes posés sur son grand registre fermé, ellebogen op het dichte grote boek, le menton appuyé sur ses mains jointes, gezicht in de handen. Le chat est installé sur le registre comme à son habitude. Ève et Pierre s'approchent timidement de la vieille dame et celle-ci zegt, ah, vous voilà, vous êtes en retard, dus bent wel 5 minuten te laat. Nous ne nous sommes pas trompés, we hebben ons toch niet vergist, hè? Vous nous attendiez. La vieille dame ouvre le gros livre à une page marquée d'un signe et commence à lire d'une voix de greffier, froide et sans timbre. Ze leest nu voor met de toonloze stem van iemand die voor zijn beroep even iets moet oplezen. En dat stukje gaan we heel goed analyseren. Dit is eigenlijk de crux van het hele verhaal. Er is een bepaald artikel binnen de wetgeving. Article 140. Si, par suite d'une erreur imputable à la seule direction, un homme et une femme qui étaient destinés l'un à l'autre ne se sont pas rencontrés de leur vivant, ils pourront demander et obtenir l'autorisation de retourner sur Terre sous certaines conditions pour y réaliser l'amour et vivre la vie commune dont ils ont été indûment frustrés. Nou, dat is zoals het opleest. In één adem, alsof het is gewoon een stukje uit een wet dat ze opleest. Maar wat staat er nou in? In artikel 140. Als, en dan gaan we hier verder. Als un homme et une femme, qui étaient, die eigenlijk destinés zijn, destined, bestemd zijn l'un à l'autre. En als die man en die vrouw ne se sont pas rencontrés, elkaar niet ontmoet hebben de leur vivant, toen ze leefden, dan, ils pourront demander, dan kunnen ze vragen, en ook obtenir, verkrijgen, l'autorisation de retourner sur Terre. Dus terug te gaan naar de wereld van de levenden. Sous certaines conditions, dat wel. Nou, wat staat er hiervoor? Dat is dan gebeurd, hè? Dus als dat een man en een vrouw die eigenlijk voor elkaar bestemd waren, elkaar niet hebben ontmoet tijdens hun leven, als het is gebeurd par la suite als gevolg van een erreur imputable à la direction, van een vergissing die te wijten is aan de directie, dus ja, aan die grote stem die dat zei, of misschien aan haarzelf. Zij is ambtenaar van de burgerlijke stand, misschien heeft zij in het verleden een fout gemaakt. Dan kunnen ze die toestemming vragen en verkrijgen. Nou, waarvoor mogen ze dan terug? Met dit doel. Pour y réaliser l'amour et vivre la vie commune, wat dat hun eigenlijk is ontnomen, omdat ze elkaar niet ontmoet hebben. Dus als ze voor elkaar bestemd waren en het is een fout van de directie, zullen we maar even zeggen, dat ze elkaar niet hebben ontmoet toen ze nog leefden, dan mogen ze terug om dat alsnog waar te maken. Maar dat is dus het doel, pour y réaliser l'amour. Daarvoor mogen ze terug, niet voor andere dingen.
Toen ze klaar was met lezen, ayant terminé sa lecture, elle relève la tête et regarde à travers haar brilletje, kijkt ze naar het koppeltje dat helemaal stom verbaasd is. Ahuri. Daarvoor zijn jullie toch teruggekomen, hè, zegt ze. C'est bien pour ça que vous êtes ici. Pierre en Eve kijken elkaar eens aan. En onder dat ongeloof en die stomme verbazing merk je ook une grande joie opkomen bij hen. C'est-à-dire, désirez-vous retourner sur terre? Willen jullie terug? Mon Dieu, madame. En ja, die vrouw wordt dan een beetje ongeduldig en zegt, je vous pose une question précise. Hele duidelijke vraag. Répondez. Pierre lance à sa compagne un nouveau regard, joyeusement interrogatif, zo kijkt er eens vragend aan van, ja, zullen we? En met haar hoofd zegt Ève, oui, ze knikt, ja, we doen het. Alors il se retourne vers la vieille dame et déclare, nous le désirons, madame. Si c'est possible, nous le désirons. C'est possible, dat kan inderdaad. Monsieur, assure la vieille dame. Cela complique énormément le service, dat wel, maar c'est possible. Pierre grijpt brusquement le bras de arm van Ève. Mais il le lâche bien vite, hij laat die ook wel snel los, et son regard redevient sérieux sous le regard sévère que lui lance la vieille dame. Ze kijkt heel sévère, heel streng naar hem. Net als een officier d'état civil, nou zo hebben wij haar toch al genoemd, hè? Een soort van officier van de burgerlijke stand, ambtenaar van de burgerlijke stand, vraagt ze aan Pierre, vous prétendez être fait pour madame? U zegt dat u gemaakt bent, hè? Bestemd bent voor mevrouw? Oui. Et madame Charlier, vous prétendez être faite pour monsieur? Kleurend alsof ze een jong bruidje is, zegt ze, oui. La vieille dame se penche alors sur son registre, kijkt ze weer in het boek, tourne les pages en mompelt bij zichzelf. Camus, Seurat, Chalot, Charlier. Oké, goed. Bon, Charlier, die heb ik gevonden. Nu die andere. Da, di, do, du, Dumaine. Bon. C'est parfait. Vous étiez ook echt authentiquement destinés l'un à l'autre. Maar il y a eu een erreur au service des naissances. En daardoor is het misgegaan. Dus bij de service des naissances, bij de geboorte, is er iets misgegaan. Nou, en eigenlijk heb je al een beetje gezien wat dat was. Hè? Pierre refereerde aan het voorbeeld van die chique dame die over het trottoir liep en die eenvoudige arbeider die haar tegemoet kwam. Die hebben elkaar niet eens aangekeken. Ze zijn geboren in verschillende werelden. En daarom hebben ze elkaar niet ontmoet. Nou, dat wat hier is gebeurd, wat je hier zag, dit stukje hier, ja, dat doet natuurlijk heel erg denken aan een huwelijk dat wordt voltrokken. Hè? Dus, u zegt dat u, alle 2 jaar een nieuwjaar wordt gegeven. Dus ja, daar heeft net een soort van huwelijk plaatsgevonden. Ève et Pierre se sourient, heureux et confus, dat wel, et leurs mains se serrent furtivement, en heimelijk pakken ze elkaar bij de hand. Ève est un peu étonnée, Pierre un peu fat. La vieille dame se renverse en arrière, die gaat zo achterover in haar stoel zitten en bekijkt ze eens goed. Et les examine attentivement. Et le regarde à travers haar brilletje en zegt, beau couple, nou, jullie vormen samen een mooi paar. Cependant, la vieille dame se penche à nouveau sur le livre dans lequel elle a lu le fameux article 140. Nou, nu vat ze het nog eens een keertje samen, van hoe zit het nu met jullie en wat zijn nu die conditions waar jullie aan moeten voldoen, want dat stond erin, sous certaines conditions. Oké, daar komen ze. De conditions, die moet je goed in de gaten houden. Voici les conditions auxquelles vous devez satisfaire. Vous reviendrez à la vie, vous n'oublierez rien de ce que vous avez appris ici, dus ze weten alles nog wat er is gebeurd, hè, ook na hun dood. Si, als, en nou krijg je dus als indien, hè, nu krijg je de voorwaarden. Si, au bout, aan het einde van 24 heures, na 24 heures, als jullie dan, vous avez réussi à vous aimer en toute confiance et de toutes vos forces,
als je dat is gelukt, in alle vertrouwen en met alle macht van elkaar te houden, dan vous aurez droit à une existence humaine entière. Dan hebben jullie recht op een volwaardig bestaan weer samen. Puis elle désigne sur son bureau un réveil matin, ze wijst naar een wekker. Maar, si, dus dat is de si, dit was hier de voorwaarde. Hè? Als jullie dit klaarspelen, dan hebben jullie recht op. Nou, de andere kant. Aan de andere kant, si, dans 24 heures, c'est-à-dire demain, 10h30, vous n'y êtes pas parvenu, als het je niet lukt, en die twee kijken dan heel angstig naar die klok, hè, naar dat wekkertje, 12 uur, 24 uur. Als er, s'il demeure entre vous, la plus légère défiance, als het eventjes ook maar niet goed zit tussen jullie, ja, dan vous reviendrez me voir. Dan komen jullie hier terug et vous reprendrez votre place parmi nous. Begrepen? C'est entendu? Ja, daar schrikken ze toch ook wel een beetje van, hè, al die voorwaarden. Il y a chez Pierre et Ève un mélange de joie, maar ook vrees, de crainte. En dan zeggen ze, entendu, ja, we hebben het begrepen. Cependant, la vieille dame se lève et prononce en zegt heel solennellement, plechtig, eh bien, vous êtes unis. Dan zijn jullie nu verenigd. Ze zegt nog net niet in de echt, maar dat is wel ja, wat wij moeten zien eigenlijk. Puis, changeant de ton, elle leur tend la main en zegt toutes mes félicitations. Nou klinkt ze wat hartelijker. Merci madame, mes vœux vous accompagnent. Mijn beste wensen vergezellen u. Pierre et Ève s'inclinent, maken een buigingje, puis, se tenant par la main, een beetje gauche, onhandig nog, hè, houden ze elkaar bij de hand, ils se dirigent vers la porte. Maar dan hebben ze dan nog gevraagd, pardon madame, mais quand nous arriverons là-bas, daar ginds, dus in de wereld van de levenden, qu'est-ce que vont penser les vivants? Want we waren toch dood, wat denken die dan al niet? Nous n'aurons pas l'air trop louche, zal dat er niet al te vreemd uitzien. La vieille dame secoue la tête en formant son registre en zegt, ne vous inquiétez pas, maak je maar niet sappel, nous remettrons les choses, we zetten alles weer terug, dans l'état où elle se trouvait à la minute même, op dezelfde minuut, où vous êtes mort. En daar gaat het dan weer verder. Personne ne vous prendra pour des fantômes. Niemand zal denken dat jullie een spoken zijn. Merci, madame. En dan gaan ze naar buiten en dan komen ze naar buiten op het kleine pleintje. Even kijken, hier dan komen ze op het pleintje. C'est la petite rue dans laquelle, à l'issue de sa première entrevue avec la vieille dame, Pierre avait rencontré le vieillard. Dus het straatje waar Pierre eerst die gids, die oudere man tegen is gekomen die hem als gids zou dienen. Au bout de la rue, on aperçoit la petite place sur laquelle se croisent vivants et morts. Dus ze zien nog steeds de levenden en de doden. À côté de la porte, assis sur une borne, le vieillard attend le client. Daar heb je die oude man weer, die is de volgende klant op aan het wachten die kan rondleiden. En vlak daarnaast, tout près de là, gehurkt sur le bord d'une marche, daar zit un ouvrier van zo'n 40 ans heeft hij ongeveer. Pierre et Ève sortent de chez la vieille dame et font quelques pas. Le vieillard, die ze maar op de rug ziet, want hij staat daar nog en zij lopen voorbij en hij ziet ze op de rug, zegt tegen hen, soyez les bienvenus parmi vous, wees welkom. Dus hij heeft niet in de gaten dat die twee dat zijn. Pierre et Ève se retournent alors, qu'il esquisse une révérence. Sa surprise, hey, denkt hij verbaasd, komen ze nou alweer naar buiten daar, en reconnaissant, terwijl hij hun herkent, ses anciens compagnons, laisse sa révérence inachevée en roept uit, tiens, c'est vous? Vous aviez une réclamation à faire, hadden jullie een klacht? Dat jullie daar naar buiten komen. Vous vous rappelez, weet je nog dat ik aan je vroeg, ce que je vous demandais, dit Pierre, namelijk, si personne ne retournait jamais sur terre, of nooit eens iemand terugging, eh bien, nous y retournons, wij gaan terug.
En parlant, il a pris Ève par le bras. Derrière eux, l'ouvrier a dressé la tête. Die arbeider die da zat, die spitst zijn oren. Il se lève et s'approche du groupe, mais avec un visage intéressé et plein d'espoir. Je ziet hoop op zijn gezicht.